Op dit moment ben ik een spelddeeg aan het kneden. Maar waarom doe je dat niet gewoon in de machine als een normale bakker? Als een normale bakker. Ja, dan is het antwoord dat een beetje voor de hand ligt, is dat ik misschien niet helemaal een normale bakker ben. Hè? Nee? Laten we dat even voorop stellen dan. Maar dat is natuurlijk een beetje flauw. Kijk, op het moment dat jij een machine aanzet, dan zet je letterlijk een apparaat aan. En een apparaat maakt gewoon een ronddraaiende beweging. En dan heb je ook nog hele mooie speldmachines en die doen een beetje nabootsen wat ik hier aan het doen ben. Die doen ongeveer dit. Even. Maar op het moment dat je brood met de hand kneedt, ja, dan steek je daar toch ook echt een stukje van je eigen energie in. En ik ben in ieder geval van mening dat mijn brood daardoor een bepaalde eigenheid krijgt die je ergens anders niet kan vinden. En wat ik ook niet met de machine kan nabootsen. En is het dan ook lekkerder? Men zegt van wel. Dus ik vind het zelf ook. Ben jij zo'n beetje de enige bakker die dit zo doet? Nou, zover ik weet, in Nederland wel. Wat je wel ziet is dat ze in Frankrijk en ik denk ook nog wel in België, dat er nog wel veel meer bakkers zijn die op deze manier werken. En ook jonge bakkers. Dus het is wel echt leuk om te zien. Daar zit natuurlijk echt een hele klassieke broodcultuur. Hè? Ik bedoel, iedereen kent Frans brood. Ja, en daar zie je nog echt wel dat er met oergranen en met de hand gekneed wordt. Jullie hebben hier ook wel een bijzondere plek. Ja, dat klopt. Met allemaal dieren. Yep. Hoezo? Ja, hoezo? Het Lage Woud bestaat al best een poos. En dat is, ja, weet je, hoe komt een plek? Deze plek heeft heel erg de neiging om zichzelf te ontwikkelen. En je kunt, wij hadden in eerste instantie het idee dat we dat allemaal konden vormen en zo. En dat we daar grote plannen mee hadden. Maar uiteindelijk doet de plek toch een beetje wat hij zelf wil. En er komt ruimte voor dingen. En zo is de bakkerij ook ontstaan. Dus het is allemaal, wat is het allemaal? Wat middeleeuwsig? Of wat is het eigenlijk? Wat zijn jullie hier aan het doen? Nou, Ja, ik denk vooral heel erg aan het leven. Ja, dat. Ja, Aan het leven. aan het leven, Gewoon ja. een beetje vrijgevochten, zeg maar. Ja. Gewoon leven, ja. Ja. Jullie zijn wat vrijgevochten types. Ja, ik denk dat we vooral heel erg proberen ons leven op een manier vorm te geven waar we vooral zelf heel blij van worden. Ja. En dat betekent niet dat je niet hard hoeft te werken, maar ik denk dat het meer gaat over hoe geven we op een hele actieve manier ons leven vorm waar we echt blij van worden. Ja. En met ons dus ook de dieren. De dieren mogen hier ook gewoon leven. Ja. Vandaar dat ze ook, niet allemaal, maar voor een gedeelte hier, los rondlopen. En wij gaan ze ook niet opeten. Nee, maar er is echt wel een stukje ruimte. Ruimte voor dieren, ruimte voor mensen. En dat betekent inderdaad dat ze ook de ruimte krijgen.